Dat is toch superleuk? We merken sinds een paar hier dat er wel verschuiving is. En dat mensen eigenlijk net meer wachten tot Sinterklaas voort is. Sinterklaas en de Christ kennen heel goed samen. Bij Tuincentrum Tuin in de Westereen staat het Christ goed al klaar, maar de klanten die binnen er nog net heel klaar voor. Nou, we zijn nog een beetje in de Sinterklaas weer, hè? Maar we toch vast een voorproefje. Na de Sinterklaas. Ja, ik vind het nou gewoon te vroeg. Dus dat hoeft voor mij nog niet. Maar ik vind het wel leuk om te kijken. Waar nog een keer op een dwang gaat, kan deze trends in de gaten houden. Pieren, engelen, Christbjemkes, ja, de oeltjes, het roest en de green. De harmonie met de natuur. Ja, retro nemen we dit. Dat is een knippegen naar de 70 jaren. Heel veel bruintinten. Dat merken we hier echt dat het een groot thema is al. Dit is echt een hele trend dit hier. Al die leuke gekke Christballen. En de trekker is nummer 1. Nou, wat weg een prettig verkeertje bij deze tasjes. Hoe gekker, hoe beter. Ja, absoluut. Ja. Hoe te ben direct maar uit en Sil. Uiteindelijk draait het om de Christgedachte. Het huiselijke, dat is gewoon heel mooi. Het is buiten zo donker. Ja, dan word je thuis gewoon gezellig gaan. Alles, hè, de lichtjes. Het is gewoon een hele mooie maand. Hè? Zo moet je het zien. De gezellige, de jachtjes, hè? Maar ja goed, uiteindelijk is het toch mij elkaar het leukste, hè?